Let's kick it. Wat jet er nou meer bij de simmer als ijs? Ja, ik weet het wel mooi waar natuurlijk, maar dat hebben we net. Oeh, en ijs ik net meer. Nou, dan moet ik Ipie en Ise maar helpen, want zij maakt hier in Rotverhouwen ambachtelijk ijs. En hoe dat gaat? Goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben Miranda. Ise de Boer. Ik kom nu het helpen. Ja, prachtig. Nou, maar even moeds en een skel gewoon. We hebben wel een lietse 100 roomijssoorten. En ja, een dikke 100 sorbetijssoorten. En sorbetijs is mijn vers fruit erop. Dan doen we nou wat ijs in de machine. Dan wordt het eerst pasteuriseerd. En als we dan op zijn huts draait, dan kun je hem wel op ijs drukken. En voelt je dan wat in deze hoeken? Ja, deze hoek gaat wel best, ja. Er komt net een heel soort verkeerd del. Dus dat gewoon de squallen gewoon hier met z'n en gewoon tot hierheen en dan fiets hier kloften bij een del. Ja, die komen dan wel gauw eens even omhoog, dat het mooi waar is om ijsko en dat het minder waar is om een broodje, een frikadellenbroodje of zo'n sausbroodje. Zou wat hebben. Nou, wat lekker waren met een chocolademelk of zo. Chocolademelk? Ja, bijvoorbeeld. Ja. Nou, dat kunnen we weer gaan doen. Zien we eruit? Ja, Oh, en wat dan kun je met een spatel het een beetje begeleiden, zeg maar. En dan hebben we dus een labelmindje voor op het bakje. Ja, en dan is het skersen er even een beetje terug. Nou, clear ready. Nou, dan kun je koud. Kun je ervan besteden? Ja, dat zou in principe wel kennen, ja. Maar ik werk er nog wel een paar uren bij. Als... Ja, alles is van alles. Ik werk nog in een doe-het-zelf-zaak, een aantal uren in de week. Puur voor de zekerheid. Ja. Oh. En dan proost die echte kersen. Kun je nou vernemen dat het nou net druk is? Maar dit waar? Nou ja, het is nu wel inderdaad wel wat rustiger, zoals het merkst. Dus mijn snoppendiek, dat is krijg even het... Maar je maakt het anders hebben van de horeca. Ja, normaal van de bakjes hier en zo, van het grootste paard gaat alleen naar de horeca. Nou, dan hoop je op mooi waar. Ja, dat denk ik echt. Bedankt. Ja.